Ja, dat is nu onze lichtmesser. Die man dan die spuitje geven. Zo doet dat wel. Die is wel al betaald, hè. Die is wel al betaald. Je merkt altijd op iets. Nee, maar dat is goed, die is al betaald. Arre, zeg, luister daar. Kom maar ook naar bij. Ja, kom. Je weet, de komend jaar is Trudofeest, hè? Ja. Trudofeest. Nou, ze hebben gevraagd voor het Trudofeest iets te doen. Ja? Dat is een heel eer natuurlijk, hè? Denk eraan, dat is een heel eer dat we iets kunnen doen. Nou, ik gedacht, als we nou een toneelstukje spelen over het eerste bedagen van Trudo. Je kent dat waarschijnlijk allemaal. Ja? Het eerste bedagen van Trudo. Je weet, Trudo had zo'n merk al wat ze zijn kerkje aan het bouwen. Er komt een kooivrouw, die stampt dat kerkje kapot. Die vrouw met dat beblindheid, zo'n. Maar Trudo vergevens gezin, vult op zijn klein en dan merk ik kan terugzien. Of de vrouw kan terugzien. Ten andere is die boven de ingang van dat dijs. Dus daar gaan we dan spelen. Okay? Ja. En voor wat heb ik dat nagevraagd? Omdat ik ook niet allemaal ken. En een jongen op voorhand die is net te vlug. Wie hinkt dat? We hebben allemaal Cheese oké, goed. We gaan dus zien. Herman, Cheese, zet de regisseur, hè? Sorry, ik schrijf. Herman, ik schrijf dat. De rest moet je niet zeggen. Ik heb dat net wat er aan gedaan. Moet je op trappen natuurlijk, hè? Zal er iets zijn dan? Hoor mij. Allee. Dat heb ik gewoon gehuurd, hè? Ja, maar ja, Danny. Ja, het is goed. Allee, Cheese zet dus de regisseur. Is dat gebaseerd op de... Op dat originele verhaal van Trudo. Goed, ja. Dat is het mirakelspel, zeg je. Dat is het mirakelspel. Ja, dus voor een belangrijke rol, hè, dan? Dat is een belangrijke Trudo. Dat belangrijkste rol. Voilà. Wie gaat daar spelen? Dat wil ik zeggen. Ik zou een goede Trudo zijn. Nee, dat is een goede rol. Nee, dat gaat niet. Dat ging, hè. Trudo, dat was een kojoen. Ja. En die en de boot, dat ging toch niet? Ja, een manneke van de boot. Nee, dat gaat niet. Ja, nee, dat ging niet. Dat ging Ik heb niet. geen Dat was boot. er vroeg bij. Nee, Luc, alstublieft. Nee, ja, joh. Nee, dat gaat niet uit. Dat gaat niet uit. Trudo, die ook geen bril, hè, Luc. Nee, voilà. Hop, Hey, opgelost. wacht een keer. Als we dat verhaal naar sloten afspelen als Trudo al volwassen is, dan kan dat binnenboot en dan kunnen ze daar alle twee spelen. Dat kan ik eigenlijk ook spelen, hè. Oh, die is slecht gedaan. Dat Die is kan, slecht die is gedaan. nou is het. Het kan. Het Ja, kan. voilà. Het kan. Goed, André, dan moet je hem spelen. Ja, is goed. Die is bij Trudo, daarna Trudo. Ja, je ziet door het Engels bij jou. Dat is dat een punt Dat mee is of wat? dat is het ding, hè? Dat is niet waar. Dat is de breking. Dat is de brik. De brik. Ja. We zien de brikken op hier stapelen. Dan zoeken ze beginnen te bouwen. En dan zoeken ze het met een zalige glimlach. Weet je nou? Ja, weet je goed first. Goed. Allee, begin maar op de knie liggen. Als dat hier nog, je hoort toch? Allee. Ja. Dan begint je maar. De stal. Hey. Ja. Allee. Dat gaat het toch niet laten gebeuren, zeker? Een man een kerk laten bouwen. Ziet hij het overal op de bouwen en rondom? Allemaal jong Polen? Ja, maar wat dan? Wat nou? Is je een oplossing? Ja. Ja, Christophe dan misschien. Een jong gezicht. Ja. Ja, Christophe. Het is altijd Christophe. Zet sterren en zet verdetten en... En ik dan? Oh, nee, André. Je gaat aan een stuk met dezelfde onderwerp beginnen, hè. Volwassen mannen en kinderen. Je weet moet je aan denken, hè. Ik had nog geen Trudo gespeeld. Zeg jongens, kom aan hè. Niet zieren hè. Doe alsjeblieft niet zieren. Christophe, Ja, op het knieën. ja, Je buigt een kerkje. Je stapelt stenen. ja. Een zalige glimlach. En je buigt een kerkje hè. Nee. Ik heb het even moeilijk bij. Hè. Voor wat moet dat nou weer al een kerkje zijn? Voor wat kan dat nou geen moskee zijn of een tempel? En ten andere, wie zou in deze moderne tijd Trudo toch wel een diversiteitsprofiel moeten geven? Hè? Dat vind ik ook. En dan heten we Mohamed Trudo. Of Trudo zingen. Ja. Ja.
jullie zijn volksverloren. Dus jullie, volgens de geschiedenisbuit, Trudo een kerkje. Doe ik het door en geef aan elkaar de hand. Wat dan nou hebben wat ik van denken. Allee, stop opnieuw. Een kerkje boven. Ja. En een blik naar de hemel, joh. Een blik naar de hemel. Maar waar kan ik dan metsen als ik moet naar de hemel zien? Kan dat toch niet metsen en naar de hemel zien? Dan is hij nu het niet recht, hè? Wabben. Dat tegen de regisseur Wabben zeggen. Ja, dat is toch waar, eerlijk? Ik kan toch niet metsen en terwijl naar de hemel zien? Gebruiken verstaan toch een beetje, hè? Leuk, dat pakt me. Dat pakt me. Nee, serieus, dat pakt me. Dat pakt me. Allee, mensen. Ja. Ik doe er geen wapen nummer, hè, dat verstaan? Allee, sorry, Ja, goed. meneer de Wabben. En dan bots. En dan een script. Wat schrijft je hier nou door? Allee, kijk, wat staat nou? Wie kan doen daar? Boze vrouw. Boze... Kooivrouw. Een kooivrouw. Een kooivrouw. Schrijf dan een kooi uit. Jongens, vrouw Kooi, en kooi, een vrouw. Wat daar weer al? Een kooivrouw, nee. Je gaat discriminerend en stigmatiserend te werk. Zo is dat precies of alle vrouwen kooi zijn. Ja. Je associeert dat met elkaar. Nee, geen vrouw. Het is een vrouw omdat hij het verhaal steekt dat een vrouw is. Dat verhaal, hè, dat is 1500 jaar oud. En we zijn in andere tijden. Het is allemaal veranderd. Ja, en hier is nog nooit een gehuurd van feminisme en Ja. vrouwenemancipatie. Juist. Nee, precies, hè. Dat is wel een punt, hè. Luister, Dat is wel een punt, denk ik. en hij is hier al gehuurd van, bij dat tegenwoordig muiters en Bels, de democratie. Hè? Nou gaan we dat democratisch oplossen. Wie kiest voor een vrouw? Wie kiest voor een man? Ja, Dat is niet juist, dat is... we zijn een minderheid, we weten het. Ja. Ah, Als dat zo zit, hè, dan speel ik volgend jaar niet meer mee. Je zegt dat ieder je hoort. dus, ja, zeg het eens. Hij zegt nog zo'n opmerking. Allee, zeg het Ik maar. heb een goede gedachte. Ja? Denk ik. Voor nog een beetje content te stellen. Als we nou een keer van Trudeau een metsje maken. En we laten door een mooie man. Nou, dat mensje komen en die wil van alles doen. Ja, goed gedaan. Ik doe geen witte parik aan, hè? Zeg, wacht een keer. Trudeau, hè, die zou ook genderneutraal kunnen zijn. Wat bedoel je erbij? Wat bedoel je? Appel, nog vis, nog vlees, ieder dat ze neemt. Ja. Zie dat? Ja, mossel. We gaan niet overdrijven, hè? Ik doe toch geen witte parik aan. Ja, gestopt. We gaan niet overdrijven. We gaan het dus met Trudeau, een jongske en een boze vrouw. Iedereen akkoord? Ja. Ah, bro. Ik wil toch eigenlijk nog iets ertussenin zetten, sorry, hè? Allee. En nee, je moet geen witte parik aan doen, Christophe. Wat dan? Dat is goed voor te zeggen, want let. Dat is een goed stuk, daarin, maar er komt alleen geen anders gekleurde medemensen voor. Dat is waar. En dat is... Ja, dat is te goed in deze tijd. Ik verf de knis wat en ik doe geen witte parik aan, hè. En toch doe ik een witte parik aan, ik verf de knis wat. Dat is discriminerend. Discrimineren. Wat bedoel je bij anders gekleurd of wat zeg je? Anders zwart gekleurde medemens. Ja. Ja, maar. Sorry, wat bedoelt hij dan met deze watten? Negers? Een neger in het tetten. Een rijpe neger in. Zeg, je weet toch wat we van groot doen gebeurd is, hè? Een paar maanden terug. Ja. We zeiden. Zeg, jongens, zet eens even kalm. We moeten een oplossing bedenken. Voilà. Een oplossing. Christophe, je hoeft geen witte prikken aan te doen. Maar goed. Allee, goed. Wie speelt dan die anders zwart gekleurde medemens? Dat wil ik ook wel doen. Want anders wat gekleurde medemensen, die hebben ook dekken en boot en een gebakken en boot. Ah ja. Ja, maar dat is. Dames, zet je erbij akkoord? Achter nog niet kunnen zieveren over een anders gekleurde medevrouw, hè? Ja. Allee. Oké, de stop begint te mensen. Voilà. No. Ja, neurien. Niet zeggen, Maar neurien. stilletjes.
Religieus teken, hè. Nu zegt toch nog iets niet juist, hè. Ik vind dat u iets maar kijkt van dat stuk. Waar maar kijkt toch? Ik vroeg me maar af. Ik wil daar maar in de groep gooien, hè. Het is maar weer even over na te denken. Wat bij die anders valide gehandicapte medemensen met een beperking? Die gaan zich niet herkennen hè, in dat stuk, hè. En die gaan zich serieus gekwetst voelen, hè. Maar ik zit me Ik net vind dat te dat niet kan. kijken, hè. Ik vind dat dat niet kan. Ten andere, ik maak dat elke dag mee, hè. Die mensen moeten ook gerespecteerd worden. Ja, echt. Ik doe geen witte parik, want ik verf ik net wat en ik zit me zeker in een kerk, hè. Oh, maar dat moet per se niet. Je kunt toch zo'n beetje, ja, een beetje makkelijk zijn en dan bij zo'n rollator op in een kruk zetten. Ja, maar dat kan ik wel, hè. Ik heb nog een stek van verleden jaar en ik kan heel goed met mijn vriend trekken. Zo. Oh ja. Ja, maar dan zit je hier een figurant. Voilà. Ja, zomaar, hè. Figurant. Luister, luister. We gaan alles nou een keer schoon op een rij. Trudo, hè? Dat is dus een genderneutraal jongske. Ja. Genderneutraal, hè? Toevallig kunt door een anders zwart gekleurde medemens langs, hè? Gevolgd door een anders en valide gehandicapte medemens met een beperking. Ja, Dat zit je. zijn we dan deur? We zijn we deur. Ja, dan wie je dan die kooie man spelen? Ja. De man, dat is de man gehulde. Dat is dus een keer inderdaad gedaan. Dat is de man, dat er ook heel veel Maar moet dan, moustache? Nee, ze moet geen moustache. Dat is heel erg genoeg. Je kunt dat goed maken, je kunt dat. Hè? Dus, en hij luistert, je moet goed. En dan kom ik, Ja, maar ja, en dan moet je dat kerkje kapot staan. ja, dan kom je dus raus, ik ga Ja. en dan stamp ik dat. Net te wild op die stiemelingen met je gezicht, hè. Oh. Kijk, luister. En van het moment dat je gestampt hebt, hè. Blind. Je blind allemaal, hè. Wat? Ja, blind, compleet blind. Blind? Allee. Doe gewoon vervieren, dat is wie stigmatiseren. Oh ja. Wat dan met de lam, met de stoem? Voor wat kan dan geen lam of een stoem? Is dat wat Om de hen, dat scriptie, blind miljardenjuice. Oh, dat is Je was er 7 miljoen dag. Ja, maar ja, die blind. Toch wel iets vergeten, hè? En wat? Spelen vier? Ja. Ah, spreek vroeg. Gilles, hè. Gilles heeft 2 poorteressen. Ja. Hè, je kent dat. Borst vooruit. En ze komt hij zo langs de wand. Zo. En Ja. dan strijkt ze Trudo over zijn kop. Dan wandelt ze deur. Wat Gilles dat kunnen? We gaan proberen. Probeer dan, probeer dan. Zo dan. Ja, even zijn kopje wrijven. Worden dat horen? Hashtag MeToo. Allee. Vooruit. Weet je waar, hè? Als je het allemaal zo hoort, hè? Ik denk dat we gewoon nood hebben aan voor een kooi vrouw aan een zwarte, zwangere, lesbische, transgender, lilliputster, moslima, een Oedipuscomplex. Hey, we dan wel een blonde, hè? Bij een slank lijfje, lang bieren en dikke tetten. Zeg, zuster Beatrice. Ja. Los die zierenhens op, hè. Kom, los de hens op, hè. Hé, wie is er dan niet om nu weer te zeggen? Hè, kom, kom weer. Dat een rond op Swedish idee. Hou op met die vieze manieren en gaat een shot koffie drinken. Ik zit op wafelsok. Zit op wafelsok. Alles. Dat is goed. Hi-ho, hi-ho, het werk is weer gedaan. Dan was het dan weer toch.